Ik heb de keuken heb ik al schoon. Gaan we zo weer verder lopen? Steek de ladder niet in de hens. Wat? Ik zeg, steek die ladder niet in de hens. Hij zat vlak bij die ladder, zat je met dat ding. Een hele goede morgen. Vandaag is het zaterdag. Welkom bij een nieuwe vlog. Mijn naam is Tineke en ik ben van het kanaal Vloggende 50+. Gisteren best wel noodweer gehad, of tenminste noodweer. Het heeft heel hard geregend, dus wij hadden wat lekkage. Dus Chris is nou het dakje aan het dakleer, dat lekte wat. Er zat een kier tussen, dat is hier nu aan het repareren. En dan hopen dat bij de eerste beste bui dat weer over is, want het water stond allemaal in de bijkeuken, vlakbij de cv-ketel. En Rompke is bang voor al die geluiden. Die zit hier bij mij. Hé, bangert. Die is zo bang. En Chris is daar nu mee bezig. En dan, als het goed is, gaan we straks naar de boot toe. Als dit klaar is, dan gaan we daar een beetje poetsen en schoonmaken. Dus het wordt wel weer een welbesteden zaterdag, denk ik. Nou, we zijn aan boord. Ik heb al heel veel schoon. Ik heb de keuken heb ik al schoon. De kastjes, de koelkast, de laadjes. Sommige dingen krijg je bijna niet meer schoon, want daar hebben kruiden in gestaan. En dat gaat dan verkleuren. Het is van de witte kunsten van de binnenkant. Dat is niet anders. En daar heb ik het allemaal al schoon. Het was vrij schoon. Alleen ja, je wil je eigen dingetjes even, je eigen geurtje wil je eraan hebben, je eigen, het was wat stoffig natuurlijk, tijd niet meegevaren. Dus het schiet al op, alleen dan moet ik hier de wc en de douche nog doen. En ik heb niet alle patrijspoortjes nog, kijk, ik heb ze lekker openstaan. Die patrijspoortjes moeten nog schoon. Is handig, je kan ze gelijk van binnen en van buiten tegelijk zemen. Dus dan moet ik het hier nog even doen. Dan kan ik het bed op gaan maken. En hier die plafondjes neem ik dan eventjes af. En dit als laatste. Kijk, dit is het sopje wat eraf komt. Ja, dat is het tweede sopje al. Maar de watertank is bijna leeg. En het watertank is lastig hier, want er zit geen slang hier op de steiger. Dus hoe we dat moeten hebben, weet ik niet. Misschien moeten we naar een andere plek varen om water te tanken. Is ook niet erg. Maar dat was in de vorige haven handiger. Dan bakt hier de slang gewoon. Nou goed, ik zal even doorgaan. En Romke heeft ook een plekje gevonden. Daar kan hij mooi liggen. En Romke, lekkere jongen. Nou, Chris is hier bezig met de motor. Zo, we zullen even lekker een broodje eten. We hebben al heel wat gedaan. Ik heb al een groot gedeelte van de kajuit schoon. De keuken. Het badkamertje moet nog. Kastjes van binnen. Waar we moeten slapen, dat heb ik allemaal al helemaal schoon. Dus ja. Het schiet al op.
Het is zondag vandaag. Een hele goede morgen. Wij staan voor de brug. Bij Insum. En wij zijn onderweg naar Terheerne. En we gaan weer naar de boot. En we gaan eens even kijken of we nu... Ik heb gisteren natuurlijk al heel veel schoongemaakt. Nu eens even lekker kunnen varen. Ik heb spul mee, ik heb eten mee, ik heb... Ronke's zwemvest is ook mee. Ronke? Waar ben je? Ja. Dus. Ja, dat wordt de vuurdoop. Zelf met de boot varen. Kijk, vorige keer hebben we natuurlijk die proefrit gehad. Proefvaart, bedoel ik. Samen met die keuringsmeester erbij. En die zat voornamelijk aan het roeren met aanleggen en alles. Dus dat is even wennen straks. En we gaan eens even kijken of we een andere plek kunnen krijgen in deze haven. De plek die we nu hebben bevalt dus niet helemaal. Maar daar moeten we maar even over discussiëren. Huh? Mm-hmm. Chris heeft een nieuw t-shirt aan. Met ankertjes. Gekregen van Celine voor Vaderdag. Samen met een setje nieuwe bierglaasjes. Dus dat was wel even leuk. Celine is nu aan het schoonmaken. En die heeft vandaag voor de rest andere plannen. En wij gaan toch naar de boot. Dus dat komt mooi uit. Dat dus. Zo, we zijn op de boot. Het is inmiddels 3:15. We hebben al een stukje gevaren. En het was een heel gedoe. Want wij hadden eerst een plek aangewezen gekregen. En daar wilden we eigenlijk niet blijven liggen. Want er stak onze boot een heel eind uit. En we hadden ook gehoord dat onze naaste buren nou niet zulke ontzettend goede vaarpiloten zijn. Dus we hadden zoiets van, nou, dan willen we eigenlijk op een andere plek. En toen hadden we dus een plek aangewezen gekregen, een nieuwe. Dus we waren een stukje wezen varen. En toen kwamen we weer terug. En toen gingen we prompt op de verkeerde plek liggen. Dus konden we weer verkassen. En nu liggen we goed. Ja, het is heel lastig, want de nummers staan niet op de voorkant. Die staan bovenop de steiger. Dus als je aankomt varen, dan zie je dat eerst niet. Ja, dan moet je echt met je neus ervoor liggen, wil je het kunnen zien. Maar vanaf het hoofdwater hier kan je niet zien wat voor nummer het is. Dat is in de meeste havens wel zo. Dan zie je één oogopslag van, hey, dat is hem. Maar goed, dat we hebben leuke buren hier verder. En die helpen gelijk met aanleggen en die pakken een touw aan. Dus dat is wel fijn. Maar het ging hartstikke goed. We hebben het goed onder de knie al. Het is even wennen. Het is natuurlijk een grotere boot. Dus, alleen, ja, wij waren aan het varen. En toen kwamen we erachter dat aan de zijkant dat daar wat water uitkomt. Uit een doorvoer. En ja, dat is normaal als je de kraan open hebt. Het water loopt weg. Maar we weten niet waar dit vandaan komt. Dus dat is alleen als de motor aan staat. Dus dan moeten we eerst eens even naar achter zien te komen wat het is. Want dan zou je denken dat de motor dan niet gekoeld wordt als er water wegloopt. Dus ja, dat kan gevaarlijk zijn. Dan gaat je motor stuk. Dus we moeten eerst weten hoe of wat. Wat het precies is. Ik krijg een lamme arm, zeg. Oh. Dus is dat mijn arm die geprikt is? Nee, dat was links volgens mij. Nee. Dus dat moeten we eventjes... Ja, die handleiding hebben we natuurlijk allemaal weer thuis liggen. En we mochten de vorige eigenaar ook niet bellen, want die had er wat emotioneel problemen mee. Dus ja, we moeten er toch achter zien te komen wat het is. Want we durfden eigenlijk niet verder te varen. Even voor hetzelfde draai je de hele motor de soep in. Dat kan niet. Maar we hebben even lekker gegeten. We hebben de tent er helemaal af. Kijk, dan heb je een hele open kuip. Dus ik ga nu even straks even wat afwassen en ja, de rest eventjes inruimen van de pannen en de handdoeken. Plekje zien te vinden. Alles moet even een vast plekje krijgen, maar dat is even inschatten waar alles moet. Ik heb al hier al wat bestek in gedaan. En
Hier heb ik de pannen in. Dus hier staat ronken. Dus dat gaan we even doen nu. Een hele goede middag. Het is vandaag maandag. Ja, het is heel slecht weer. Ik ben net terug uit het werk. Ik was met de auto. En ik bedenk me ineens dat ik helemaal gisteren niet meer gevlogd heb. Dus echt spannende vaarvlogs heb ik niet deze week nog. Nee, jammer, want dat had ik wel verwacht. Maar ja, en ik heb, Chris had een filmpje gemaakt van dat gaatje waar dan dat water uitkwam. En we hebben het even naar Steven Tolhuis, hè, ons keuringsmeester, hebben we het gestuurd van, joh, vraag je, weet jij waar, hoe dit is en waarom en hoe wat. En die was zo lief om mij vanmorgen even terug te bellen. Goed, ik zat op het werk. En Chris heeft overgenomen en ik was aan het werk en Chris is even weggelopen. En die heeft het telefoontje aangenomen. En dan kreeg hij even een haarfijne, hele goede uitleg dat het eigenlijk heel goed was en normaal was dat er water uit kwam. Dus nou ja, dan kunnen wij weer met een gerust hart gaan varen volgende keer. En ja, dat is het fijne van Steven Tolhuis. Van keurmijnboot.nl, dat hij gewoon, terwijl nu de keuring al en alles al achter de rug is, dat hij dan toch nog eventjes, dat je hem even kan bellen voor dit soort vragen. Ja, je bent ongerust, je vraagt je af van, kan ik nou nog wel verder varen? En ja, die heeft ons gerustgesteld, dus volgende keer kunnen we gewoon weer wat langer varen zonder te denken van, god, daar komt dat water weg. Nou ja, dat moet allemaal even wennen, maar goed. Weer een heel blabla verhaal. Ik zal wat gaan eten en dan met de hond uit. Dan hoop ik dat het droog blijft eventjes. Dat dus. Is daar iets te veel ingezoomd, jongens? Ik weet dat jullie me leuk vinden, maar het was wel heel dichtbij. Goedemiddag. Het is dinsdag vandaag. Ik ben met Rompje in het natuurgebied bij mij. Bijna in mijn achtertuin. En dit geluid wat je nu hoort van dit vogeltje. Zo'n vogeltje hoor ik ook steeds in mijn tuin. En dan vraag ik me steeds af wat het is. En nou zie ik hem uiteindelijk wel. Ik kon hem alleen niet op camera krijgen volgens mij. Maar het is een klein vogeltje. Oh, daar zit er één. Ze lijken op een musje, maar ze zijn kleiner. Kijk hoor. Ik kan hem zien. Daar. Thank you.
Het is woensdagmiddag, mijn vrije dag. En ik ben met Romke buiten. En ik zit hier heerlijk te genieten op het veld aan de waterkant. Waar een moeder voedt met haar kleintje ronddobbert. Kleintje zit op de rug en papa voedt. Is druk bezig met visjes halen. Of zou het andersom zijn? Zou dit papa voedt zijn? Dit kon papa voedt wel eens zijn. Deze heeft een wat bredere stukje hier zo. Dat dit papa voedt is en dat mama de visjes aan het halen is. En je ziet overal die karikietjes vliegen. Kleine vogeltjes die zo mooi zingen. Prachtig, die hebben ook nestjes. Hey, mooie waterplanten. Listolders geloof ik dat het zijn, die gele planten. Ja, ik zit weer te genieten. En Romke ook. Gaan we zo weer verder lopen? Ja. Wat gaan we doen? Het is vandaag vrijdag. Dat betekent het einde van de vlog. Ik dank iedereen hartelijk voor het kijken. Abonneer je op mijn kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. Doe even dat duimpje omhoog als je het een leuke vlog vond. En dan zie ik jullie graag terug bij een volgende vlog. En blijf gezond, lieve mensen. Doei doei!